verzeld. Ja? Oerlijk waren mensen bij hem door. Ja. Ik ga zelf bij de vrouw Christel, mij die in. De mensen kwamen bij u thuis, wij hebben een verhaal verteld. Want het thema dit hier, het centraal thema, wie reizigen. Nou ja, een heel actueel thema natuurlijk. En wij hebben verteld over onze reis naar Vietnam. En waarom is het zo actueel? Nou, je maar om je heen. Al die vluchtelingen bij Gelieks die op ziek binnen naar een veilig beginnen komen. Heel actueel reizen. Ja, maar dat vind ik toch wel een andere reis, eerlijk zijn, dan naar Vietnam voor de willen. Nou, dat kan. Maar dat is natuurlijk echt de centrale vraag. Hè? De centrale vraag is van, als je reist, je in hinnen omdat je er graag wijzen willen? Of vertrek je juist van het plak dat je net meer wijzen willen? Om welke reden. Het is, ik zeg het, hè, de Verhalenjoen is een initiatief van Pier 21. En de emigrant, de voorstelling, is echt een initiatief van Pier 21. Het zie je in Eline oprichter toch David Lelyveld en Theo Smedes. Mijn doel om een theaterinitiatief, maar als doel om bijzondere voorstellingen te maken en projecten over actuele thema's. Nou, daar hebben ze toen de emigrant van maken, een toneelstuk van Romke Toering, maar in de haatrol Freerk Smink. En Theo Smedes nam alweer liedseroltjes verrekken. Waar gaat het over? Het gaat over de emigrant die Siebold de Haas uit Littensbaard, Baard, mijn wijnplak, waar komt, jazeker. En ja, ik heb in deze voorstelling bijvoorbeeld leerd dat in Baard en Littens vroeger, jertiets, hoe griezelig vlokt waren. Ja, dat vertelt de emigrant en ik iets in binnen hier. Maar goed, Siebold Haas, die viel hem net lokkig, want zijn heid is stoorn. Zijn broer neemt de pleetsoer. Hij maakt met zijn mem in huisje wenje. Hij wordt leenwerker, steeds maar is net lokkig. En als dan hij echt een trouwen kind met de vrouw van zijn dromen, pakt de koffers en neemt de vlecht naar Canada. En daar bouwt er een mooi leven op. En trouwt er weer en krijgt echt een zoon en komt neer waarom. Waarom net? Hij is hartstikke onwennig. Maar waarom komt hij het waarom? Hij is bang, hij is benauwd dat wat hij bij waarom vindt in zijn binnenjaren, in zijn mooie tijd, net meer waarom onder Canada. Dus hij bloot daar en wil net meer waarom. En hij zei tegen mijn lok hier, ga ik betellen mij onwennigens. Nou, dat is echt al een mooie kreet natuurlijk. Maar goed, zijn vrouw die steert en die had seintje in hem, ga nou waarom naar Friesland, alsjeblieft. Dat doet er dan ik. En ja, hij vindt het hier prachtig. En dan had Pier 21 een heel mooi element daarvoor. Want Theo Smedes speelt ooit typjes, die hij dan echt komt. Hij zit hier in bed een brochtje. En Theo Smedes speelt doe ik een migrant. Een Turkse journalist van de Ljouwte Kranten. Want Siebold de Haas die is in Friesland en beziekt het grijf als je mem, omdat hij zei van mem, ik ga je toen in de steek litten, maar sa en sa. Dat wordt schoen terug meesken. De Amerikaan is Friesland is waarom. En het is een mooi onderwerp voor de kranten Groot Sneek om een verhaal met deze mond te maken. Nou, dat wordt dan dat die vroeger Theo Smedes als typeke, met een pruikje op en een snorken voor. Pier 21 had leerd. Het een warme leert. En dat is echt wel bekend met de voorstelling natuurlijk Una Dia Nobo, een nije dij, over de afschaffing van de slavernij. En die zei, dat kan net meer. We kunnen dat net meer doen. Dus ze hebben een Marokkaan vregen om een Marokkaan te spelen. Oh. Nou, dat is Amin Aït Bihi, oorspronkelijk uit Ljouwt, nou ook al een landelijk acteur, maar hij komt oorspronkelijk uit Ljouwt en die speelt dan de journalist die de Frieske emigrant die weer Rome is interviewt. Dat is een mooi scène, wordt het echt. Want daar wordt het publiek alweer een vraag voor houden. Hè? De emigrant en de migrant, die zitten hier door elkaar. En de Marokkaan die hier binnen is, die zei in het Fries, ja, welke land is dit nou? Is het jouw land of is het mijn land? Dat is een hele intensieve vraag, maar die direct daar doet vanzelf. Is het land van de Fries of is het het land van de Nijfries? Nou, dat is een heel mooi, zonder dat het tot vreselijke botsingen komt en dergelijke meer. Komen ze tot elkaar en jou zegt de hoorn, het is het land van ons beiden. En dat is mooi om te zien vanzelf, maar het wie voor mij echt wat leef. Want zorg om je heen, het is net zo mooi, dat ideaalbeeld. Zorg naar de meeste rasken om je heen, die worden heel veel meer uitvergrutten en we krijgen heel veel meer ruzie.
veel meer wrijvingen. En die wrijvingen miste ik een beetje. Okay. Dat hier wel een beetje meer naar voren komen. Ja, want zo'n vraag oproepen, dat vind ik nou wel inderdaad nieuwsgierig. Ja, Is het van precies. Zo'n man die uit Canada waarom komt en denkt... oh, mijn huiteloon, die mist die hele folklore misschien wel. En zo'n nije, of laten we zeggen in die keer... dan misschien maar een oren cultuur van het. Ja. Ja, Wat viel die? Nou, precies. En dat komt wel een beetje naar voren, maar het worden nooit dogma's of iets dergelijks meer. Het bloot in het redelijke alweer. En dat zei ik, ze vinden elkaar, ik schouw elkaar een haan. Nou, dat vind ik een beetje spietig. Frits Mink is weer fantastisch. Echt? Geweldig. Ja? Want hij ziet hier, hij weer echt wel eerlijk. Toen doet hij hier zie het, zei hij van al die teksten weer. Ja. Op nee. Hij vond het wel een hele kluif. Dat is het ik. En het is ongelooflijk. Ik bedoel, hij had mij wat zoestoel een fantastisch project deelzet zelfs. Dat wie dan zijn eigen stik. Maar hij weet nou weer de mensen te ontroeren. Hij zit aan de keukentafel en mij zijn spel, jongens. Nou, het is echt fantastisch. Weet je het publiek neemt dat te loeken. Wij zitten al eerder aan de tafel. En hij vertelt wat er meemaken had in Friesland. En wat zijn plan binnen. En wat het in komt. Maar dan, ja, dat is echt wel. Hij komt erachter dat er hier in Friesland wat bad is toen er voortging. Wat er eigenlijk nooit weten had. Maar wat er nou achtervolgt. Een grut geheim. En ja, wat is dat geheim dan? Nou, dat zal ik nou net vertellen. Maar het is wel een beetje spietig. En dat moet ik dan wel zeggen. In de openbaring van dat geheim... komt er echt een telefoonpeteer... waarin hij dan mij... waarin hij praat, steeds maar. En dan denk je van, ja, maat dit nou sa? Wat er nou gebeurt, dat is net echt. Het tot een beetje de Leeuwurgens kwam het... Ja, het weer net helemaal echt voor mij. En dat vind ik spietig. Maar dat steek zelfs... Dat stiet als een hoes. En dan maak ik even een complimentje aan Theo Smedes. Want ja, Freek... Die stelt de show natuurlijk. Dat is een fantastische acteur. Maar zijn natuurlijk element, hoe hij dat doet. Maar dan, hij had zijn broer verlitten... die de boerderij toen oernomen had. En hij had nooit weer goed met die broer op zitten kennen. Hij had mij wat deerswijd. Die confrontatie met die broer... nou, dat speelt er eerst met hemzelf. Dat is vlokken en dat is de lesja opzetten... en dat is net prettig. En dan komt die broer werkelijk in beeld. En die wordt spelen terug Theo Smedes. Sminkt als een oud man. Ja, daar zit een oude man in zijn eigen naturele ik. En dan echt nog met alle facetten van het toneelvak wat Frederik beheerst. Zijn oer een sminkt oude man. Dat eigenlijk een jonge kerel is. Nou, als je dan als acteur stingende haren kennen, pet je af. Echt weer. Dat doet Theo heel mooi. Nou ja, ik zal eventjes zeggen... Ik heb nog één vraag van daar, want het is natuurlijk de reprise. Het is een bewerking van een... Welk stuk vond je beter? De eerste of deze? Deze is beter. Deze is echt meer naar de werkelijkheid van no Jute Daita. Romke Toering, het is wel de tekst, maar Romke Toering had de tekst herskreund te jaren, steeds maar in geerwerking met Jostie, die nodige die in had. En dat, er zit 2018 zit er nog bij, gelijk zien. Nou, dat hier, wat zien jullie net. Ze met al je actuele probleempjes komen er nou echt bij. Het is echt, ja, het aanroerend ken ik wel zeggen. Het speelt nog een heel skoft in de provincie. Er is een heel soort vlecht op een kooi. Maar het is een oud stuk in reprise. Het is helemaal in een nijjas zetten. Maar het is echt voor mij de kroon op het oeuvre van Pier 21 ontnota. Oké, nou dat is een heel mooi compliment. Zeker weten. Tegen dank, Henk. Hij is nog trein van een seconde. Hij is nog een mooi verhaal. Want daar moest ik nog iets over Esther Groen zeggen, hè? Ja, nou, ik ging een link maken, omdat namelijk in dit stuk zit een skoft. Ja. Pauze. En dat vond ik zo spietig. Want dat weer na dat stukje met die Marokkaan. En ik denk, waarom nou? Waarom dit stuk? Get terug. Ja. Maar het zit dan kwattermeesje, maar alsjeblieft. Nou moesten we een kopje koffie heljen. En moesten zeggen, jakkes gaat verdikken. En dan denk ik van, ja, ik vond het eigenlijk wel heel mooi rond mij dat interview met die Marokkaan. Ja. Er waren even deelzet van het verschil tussen beiden. En dan komt er nog iets. Ik denk, is het nog wel de moeite waard? Nou, dat wie dus wel de moeite waard. Want dat wie echt tafoegend, zeg maar. Maar die
ik denk ik, hier nog gewoon terugspelen. Hartstikke mooi. Maar wat is het met Verse Groen dan? Verse Groen had geen skoft. Dus dat is beter. in één keer terug. Okay. Dus ik ga altijd pleit van meesken. Ik weet wel, Frieske toneelsteken in theaters en zo. De mattenskoftie voor de limonade en de kroketten om die te verkeerpjen. Maar het is vaak saspietig en ek in emigrant. En Jan en Marijke had het skoft voortlitten. Die gaan luisteren. Oké, nou dat is altijd goed. Een beetje meer luisteren. Heeft hij een brokje verzinnen? Ja, hij maakt twee brakjes. Twee koekjes heeft verzinnen. Nou, dankjewel. Dankjewel, Henk. Zeker weten. En net stinnen, maar erin. Nou, Kien, is het al hoort?